Jonge Pier kwam in 1981 naar Ljouwert en ontwikkelde hem hier als begenadigde speler van het instrument. Als jongen al wisten dat orgels zijn passie wienen. Ik weet van meet af aan dat ik ook als kind van een jaar of 8, 9... als er boekjes over orgels uitkwamen, dan zette ik dat op mijn verlanglijstje voor Sinterklaas. En dan, dat boekje moest ik hebben. En dat leerde ik dan min of meer uit mijn hoofd. Ook niet thuis. Jonge Pier was een warm pleitbezorger van restauraties van historische orgels en hij skreunde ik hoor. Bij mij is het van meet af aan altijd de dubbele fascinatie geweest voor aan de ene kant het spelen op orgels, het facet van het muziek maken. En van heel vroeg aan dus ook van hoe zit het in elkaar en waarom is het zo gemaakt. De historisch-technische kant van het instrument. Improviseren is gewoon de allermooiste vorm van muziek maken. Als ik voor het klavier ga zitten en ik denk van nou, wat zal ik eens gaan doen? Dan blijft het stil. Maar zodra ik met mijn handen op dat klavier ga en ik trek een knop uit en er komt geluid, dan is dat geluid mijn materiaal. In 2004 kreeg de Zwelingprijs vanwege zijn bijzondere verdiensten voor de orgelcultuur in ons land. Jonge Pier is 70 jaar.